Zo iedereen, goedemorgen iedereen. Ik wil de groeten aan jullie allemaal. Ik hoop dat jullie het allemaal goed maken, dat jullie het allemaal fijn maken. In de naam van de Heer daarboven. Ik hoop dat iedereen natuurlijk een mooi weekend hadden. Het is nog niet helemaal voorbij. Maar ik hoop van harte dat alles prima gaat met jullie. En dat jullie het fijn maken. Beste mensen, ik ben nu bij de NDP. En ik heb geen geboterde broden, maar dat is niet nodig. Ik ben nu bij de NDP. En ik krijg liefde van de NDP. Ik voel me happy, ik voel me blij bij de NDP. Ik heb last van bepaalde VHP'ers die mij komen stalken helemaal op mijn tijdlijn. Ik heb zo vaak gewaarschuwd. Ik ben niet meer in de VHP. Ik ben sinds juli uit de VHP. En ik heb duidelijk gezegd, ik wil niets meer van de VHP. De VHP mag alle geboterde broden houden. Dat geld mag de VHP ook houden. Ik wil niets meer. Nada. Ik heb het zo vaak gezegd. Toch komen ze nog lastig doen bij mij. Op mijn tijdlijn. Alsof ik een soort God ben voor hen. Ik ben geen God. Jullie hebben daar cadentie. Jullie hebben Aluma. Jullie hebben Samson. Gaan jullie bij hun. Gaan jullie lastig doen bij hun. Mijn tijdlijn is niet van de VHP. Mijn tijdlijn heb ik al heel lang. En ik heb op mijn tijdlijn heb ik 53.000 followers. Miljoenen viewers per maand. Daar doe ik het voor. Want mijn viewers haal ik wel. Maandelijks haal ik mijn viewers. En dat is belangrijk voor mij. Want middels mijn viewers krijg ik geld van Meta. Het gaat niet om reacties en likes, etc. Nee. Het gaat om de viewers. Meta betaalt mij maandelijks omdat ik miljoenen viewers haal. Dat is belangrijk. Niet likes, van likes krijg je niets, van likes krijg je geen geld. Kijkcijfers krijg je geld. Van kijkcijfers, van viewers krijg je geld. En mijn miljoenen viewers per maand, per week. Oh nou God, dank u wel daarvoor. Dat is wat ik graag zo wil houden. Mijn miljoenen viewers. De VHP'ers die lastig komen doen. Ik ben uit de VHP. Ik ben niet meer in de VHP. Laten jullie mij met rust. Laten jullie mij los. Een vrouwtje Poerang. Die kwam een heleboel rommel schrijven op mijn tijdlijn. Vrouwtje Poerang. Die kwam zoveel rommel schrijven op mijn tijdlijn. Ik heb al zo vaak gezegd, ik ben niet meer in de VHP. Ik ben nu bij de NDP. Ik ben een van de sprekers van de NDP. Kom me niet lastig vallen. Ze luistert niet. Vrouwtje Poerang, ik ben uit de VHP. Ik wil geen last hebben van jou. Kom me niet lastig vallen op mijn tijdlijn. Ga bij cadentie, ga bij Aluma enzovoort. Ik voer het woord nu voor de NDP. Ik ben nu een van de sprekers, een van de woordvoerders van de NDP. Daar ben ik nu. En het is niet goed om te veel te praten. Ik ga ook niet te veel bla bla bla. Ik ga ook niet te veel zeggen. Wanneer ik praat over de lekkernijen bij de NDP, dan bedoel ik dus lekkernijen die door God aan de NDP gegeven wordt. En daarvan krijg ik een beetje lekkernij. Dus een beetje blessing, een beetje zegen van God. Ik heb geleerd dat je nooit te veel moet praten. Je moet nooit te veel bla bla bla. Dat is niet goed. Dus ik ben ook niet van plan om te veel te gaan bla bla bla. Nee, dat is niet goed. Je moet nooit te veel zeggen. Je moet nooit te veel praten. Vrouwtje Poerang, ik had je gewaarschuwd. Kom niet uitschelden op mijn tijdlijn. Je kon kosten op mijn tijdlijn. Je kon schrijven om een rommel op mijn tijdlijn. Sang ik had je zo. Waar zit je mee? Wat is jouw probleem, vrouwtje Poerang?
Vrouwtje Puran, ik had al gezegd dat ik uit de VAP ben en ik wil geen contact met de VAP. Ik ben uit de VAP. Maar vrouwtje Puran, je komt me steeds lastigvallen op mijn tijdlijn. Helemaal op mijn tijdlijn. Wat is het probleem met jou? Waar heb je last van? Ga bij Cadency, ga bij Aluma, ga bij Samson. Ik ben niet meer in de VAP, vrouwtje Puran. Waarom luister je niet? Ben ik een soort God voor jou? Ben ik een soort, nou ja, Gado Giyu, vrouwtje Puran. Vrouwtje Puran, ik ben niet meer in de VAP. Ik ben uit de VAP. Laat me met rust. En als je rommel komt schrijven op mijn tijdlijn, dan ga ik ook grof reageren op jou. Want je bent geen God. Als je rommel komt schrijven op mijn tijdlijn, vrouwtje Puran, dan ga ik ook rommel schrijven richting jou. Ik had je gewaarschuwd. Als je met brutaal gedrag bij mij komt, dan ga ik je ook met brutaal gedrag benaderen. Kijk hier een Facebook-friend. Zij is gewoon een Facebook-friend, mevrouw. Nou ja, bepaalde mensen die hier kijken en zo. Bepaalde Facebook-friends, vriendinnen en zo. Ik ga hun niet zomaar aanvallen. Ik ga hun niet zomaar bespreken, want ik heb geen last van hun. Ze komen niet uitschelden op mijn tijdlijn. Mensen die dat doen, die... Kijk, bijvoorbeeld Anirudh Rajesh. Dit zijn gewoon Facebook-friends. Die volgen mij ook. Ik heb geen last van hun op mijn tijdlijn. Ze komen niet uitschelden. Ze komen geen mensen beledigen en zo. Dus ik zal nooit, never iets bespreken of iets zeggen richting mevrouw Anirudh Rajesh. Ik zal dat nooit doen. Want zij zijn heel netjes. Ze komen me nooit lastigvallen. Ik heb geen problemen met hun. De groetjes aan jullie allemaal. Utekwi, big up, beste mensen. De mensen, de VAP'ers die lastig komen doen op mijn tijdlijn. Jullie mogen soms wel, niet soms. Ik ga ook grof praten richting jullie. Daarom zei ik zo vaak, ik ben niet meer in de VAP. Ik ben uit de VAP. Ik wil geen last hebben van VAP'ers op mijn tijdlijn. En ik ben sinds juli uit de VAP. Ik heb nog steeds 53.000 followers. Wanneer ik hier klaar ben, dan mogen jullie kijken over 2 uurtjes, 3 uurtjes. Dan hebben duizenden mensen dit bekeken. Dan hebben duizenden mensen mijn live bekeken en gedeeld. Op TikTok, op YouTube, etcetera, etcetera. Dat brengt allemaal viewers voor mij. Al die viewers, alle content en zo, komen allemaal naar me toe. Ik kan nu wel even live zijn met 30 mensen, maar wanneer ik klaar ben met praten, dan ga maar kijken op TikTok, op YouTube, etcetera. Overal gaan ze alles delen. En al die contents komt allemaal naar me toe. En dat levert mij viewers op. En daarvoor krijg ik honderden Amerikaanse dollars van Meta. Elke week. Honderden US betaalt Meta mij. Voor kijkcijfers alleen maar. Dus ik heb niets aan likes en zo. Likes is welkom, maar ik heb niets aan likes. Kijkcijfers. Daarmee verdien ik veel geld. Bij YouTube. Hey, Anirudh Rajesh Fawaka. Anirudh Rajesh. Kijk, Anirudh Rajesh. Deze mensen zijn gewoon Facebook friends van mij. Die ga ik nooit bespreken toch. Want nooit amano kon kosismadja. Nooit amano kon takwang lelijk sani jawan takurusani. Nooit amano kon beledig sma. Anirudh Rajesh, take you big up brother. Wan vrouw.
Purang, asma ik kon val mi lastig, asma ik kon schrijf omesani. Me bari asma ne yere. Ai kon kosija, ai kon beledig ja. Purang, dat hij luku asma fesi, atakute, want akuru fesi vrouw. Purang, vrouwtje Purang. Me bari asma kom niet lastig doen. Kom me niet kletsen hier op mijn tijdlijn. Vrouw ne yere, vrouwtje Purang. Mino sabi kan de allobi meer, ik weet het niet. Maar mi tegen vrouw, ga bij cadentie, ga bij aluma. Ik wil je niet. No konval mi lastig. Vrouwtje Purang, asma neere. Kan de ika je mi bari asma. En route, Rajes. Grantangi V. Oké mensen, de PG heeft een dagvaarding gestuurd voor meneer Riyad Noor Mohammed. De PG heeft een dagvaarding opgesteld voor Riyad Noor Mohammed. Te weten, de heer Riyad Noor Mohammed. Nou ja, hij heeft handelingen gepleegd welke in strijd zijn met de wetten. Het wetboek van strafvordering en het wetboek van strafrecht. De heer Riyad Noor Mohammed heeft oneigenlijke handelingen gepleegd welke eigenlijk allemaal strafbaar zijn, volgens het wetboek van strafrecht en strafvordering. Het wetboek van strafrecht en strafvordering zeggen dat wij iedereen gelijk moeten behandelen. Maar wat wij nu zien gebeuren, wat de PG nu doet, is dat de PG met verschillende meetlatten werkt. Vaste follower Saskia Pensa, welkom. Dit is Malai. James treft Doroja. James, take you big up. De vaste followers Laija. Dus mevrouw Puran, te wanigo luku rasta nanga den tramandape, sorgu dat i wasi asan fiu nanga chlor. Inom kon klets Miranda. Mino dena VAP moro, mevrouw Puran. Mi bari omelezi mevrouw Puran dat mino dena VAP moro. Laat me met rust. Gona den trama, gona cadensi, gona aluma, gona Samsung, etc. En te gona de man was asan fiu nanga chlor. No kon klets midja. Mino dena VAP moro. En de VAP-boeven, die moeten ook worden aangepakt door de PG. Wat wij nu zien gebeuren is dat de VAP-boeven niet worden aangepakt door de PG. En dat is niet eerlijk. Beste mensen, ik had al gezegd dat het niveau van politiek voering bij de NDP, het verkondigen van de boodschappen, het zal veranderen natuurlijk. Maar vanuit hier, voordat ik doorga, verder ga, stuur ik de groeten aan iedereen van de street media. Ik ben niet in de street media, ik ben in de NDP, maar ik ben niet in de street media. Ik heb andere taken, los van de street media. En mijn excellentie ook, mevrouw Simons, krijgt ook de groeten van mij. Brada Adeen krijgt de groeten. Bouta krijgt de groeten ook, waar hij ook is. Brada Manorat Ekisa Odi ook toe tegen je big up. Je hebt ununanga a veiligheid. Abrahams tegen je big up. Ben niet meer dan hier weer even aan het woord. Ben een van de sprekers van de NDP en het is nu veranderd. Alles is nu veranderd. Wij doen het nu anders. Vocabulaire baas. Vocabulaire baas, gesprekstofbaas, Benny Miranda is nu aan het woord voor de NDP, beste mensen. En de VAP'ers zijn jaloers. Ze komen me uitschelden, ze komen lelijke dingen zeggen en zo, omdat ze jaloers zijn. Want de VAP heeft nu niemand meer om te praten daar. Niemand hebben ze daar om te praten. Daarom zijn ze jaloers. Sinds jullie ben ik uit de VAP en ik heb gezegd, ik wil niets meer van de VAP. Jullie mogen dat geld houden. Jullie mogen alle geboterde broden houden. Ik wil niets meer, nada. Waarom komen jullie mij steeds lastig vallen? VAP is mitaki, mik motto uit VAP sinds jullie. Mitaki minowani amoni sau muspai, minowani amoni moro. Mik motto uit VAP, minowani geboterde brood moro. Minowani noti moro. Minodena VAP moro. Waarom komen jullie mij steeds lastig vallen? Mi ano gado. Ik ben geen God. Ben ik een soort God? Voor jullie of zo? Of
Ben ik jullie God of wat ben ik? Mino dena VAP moro. Mi dena NDP no. A beste partij voor Suriname. Dat ben ik no. Bouta. A beste partij van Bouta City in Suriname. NDP. Dat ben ik no. Brada Ading. Dat ben ik no. Excellentie, mevrouw Simons. Dat ben ik no. Na mi e protect a code no. A code voor NDP. Na mi e protect a code. Na mi e takigi NDP no. Vocabulaire basi. No amane deur voor go life tap mi. Na mi e takigi NDP no. Na mi na vocabulaire basi. A spreker ja in Suriname. Sa e voer a woord. Vocabulaire bas. Lukuja na mi e takigi a mevrouw dis no. Nederlands ino mandoro ere. Engels ino mandoro mi. Daarom NDP tik me voor takigi ding. Na me takigi NDP no. Ik ben een van de spreker, een van de woordvoerder. Na me takigi NDP no. En ik zei het al, ik heb geen geboterde brood hoor. Ik heb geen geboterde broden. Ik heb alles al, dus ik heb geen geboterde broden. Alles aan mi abi. Auto, mi wagisa mi rij na een Ford. Isabi om een Ford e kost. Isabi om een Ford e kost. Ik heb alles al. Ik ben niet bij de NDP voor go suku wagi of suku disi suku dati of suku percelen. Ik heb percelen. Isabi om een percelen mi abi. Alamala mi bijna nga mi egi money. Daarom ik sakatori gi VAP tok. Den dagu dat no gimme next. Den dagu no sete next gimme. Ik sakatori gi ding. En mevrouw Puran, if je kon kles ja, mo koshi ere. Mo koshi vreet je ere vrouwtje Puran. Ik wil je niet. Mi tegen you. Gona kadensi gona aluma. No kon klets mi, vrouwtje Puran. Ineyere. Mi bar you omelesi ineyere. Mi ano den trama fu NDP ere. Mi dato sakatori gi ere vrouwtje Puran. Mi ano den trama fu NDP sa bedu swaki politiek. Mi no den anga swaki politiek bezig ere. Mi dato sakatori gi you, vrouwtje Puran. Ik ben een ander koek, hè, vrouwtje Puran. Mi bar you.